أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Er werden verhalen verteld uit het leven van Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. In het bijzonder werden de gevechten vermeld die onmiddellijk na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen de hypocrieten en de tegenstanders werden gestreden. In verband hiermee werd de strijd van Hazrat Khalid bin Walid tegen Musailama Kazzab genoemd. Evenals de dapperheid van de vaandeldragers onder de verschillende troepen van de moslims. Zoals was vermeld was de vlag van de Ansar in handen van Hazrat Thabit bin Qais. En de vlag van de Muhajirin was in de handen van Hazrat Zaid bin Khattab. Hazrat Zaid bin Khattab zei tegen de mensen: O mensen, blijf vastberaden, val de vijand aan en marcheer voorwaarts. Hierna zei hij: bij Allah, ik zal niet spreken totdat Allah hen verslaat. Of totdat ik Allah ontmoet. En mijn zaak voor hem zal uiteenzetten. Nadien werd hij ook gemarteld. Met betrekking tot Hazrat Zaid bin Khattab wordt gezegd dat hij de stiefbroer was van Hazrat Umar bin Khattab. Hij behoorde tot de eersten die islam hebben aanvaard. Hij nam deel aan de slag van Badr, evenals de gevechten daarna. Nadat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Medina was gemigreerd, vestigde hij een band van broederschap tussen Hazrat Zaid en Manan bin Adi Ansari. Beiden werden gemarteld tijdens de slag van Yamama. Toen Hazrat Khalid bin Walid het leger organiseerde tijdens de slag van Yamama, benoemde hij Hazrat Zaid bin Khattab als de leider van een van de troepen. En hij hield ook de vlag van de Muhajirin vast tijdens deze slag. Hij bleef oprukken met de vlag in zijn hand en vocht met de grootste moed, totdat hij werd gemarteld en de vlag op de grond viel. Salim, de bevrijde slaaf van Abu Huzaifa radhiyallahu anhu, raapte toen de vlag op. Tijdens deze strijd doodde Zaid radhiyallahu anhu Rajal bin Unfawa, die een naaste medewerker was van Musailama en een moedig ruiter. De persoon die Zaid martelde heette Maryam Hanafi. Hij werd later een moslim. En bij een gelegenheid, toen Hazrat Umar hem vertelde dat hij zijn broer had gemarteld, zei hij: O Amirul Mu'minin, Allah de Almachtige eerde Zaid door mijn handen. En hij stond niet toe dat ik door zijn handen te schande werd gemaakt. Met andere woorden, hij omhelsde de status van martelaarschap. Maar als ik bij die gelegenheid door zijn handen was gedood, dan zou ik in schande zijn gestorven.
Bovendien ben ik nu in staat gesteld om de islam te accepteren. De zoon van Hazrat Omar bin Khattab, Hazrat Abdullah bin Omar, nam ook deel aan de slag bij Yamama. Toen hij terugkeerde naar Medina, zei Hazrat Omar tegen hem, bedroefd over het martelaarschap van zijn broer: aangezien je oom Zaid is gemarteld, waarom ben je dan teruggekeerd? En waarom heb je je gezicht niet voor mij verborgen? Toen het nieuws van Zaids dood Hazrat Omar bereikte, zei hij: Zaid had mij overtroffen in 2 deugdzame daden. Dit is al eerder vermeld. Dat hij voor hem de islam aanvaardde en voor hem werd gemarteld. Toen Hazrat Khalid Malik bin Nuwaira doodde, reciteerde zijn broer Mutammim bin Nuwaira verschillende coupletten over de dood van zijn broer Malik. Hij hield veel van zijn broer en hij huilde vaak en reciteerde coupletten bij zijn dood. Toen hij Hazrat Omar op een keer ontmoette, reciteerde hij enkele coupletten over het overlijden van zijn broer. Hierop zei Hazrat Omar: als ik wist hoe ik coupletten moest schrijven, zou ik ook een aantal coupletten hebben gereciteerd over het overlijden van mijn broer, Zaid, net zoals u hebt gedaan. Hierop zei Mutammim: als mijn broer op dezelfde manier was gestorven als uw broer, met andere woorden, hij bereikte de status van martelaarschap, dan zou ik nooit hebben getreurd over de dood van mijn broer. Hazrat Omar antwoordde: niemand heeft ooit zijn medeleven betuigd over mijn broer op dezelfde mooie manier als u. Hazrat Omar zou zeggen dat telkens wanneer de zachte bries zou waaien, het de herinnering aan zijn broer zou opfrissen. In ieder geval, er werd gesproken over de strijd. Musalma Kazzab was nog steeds standvastig in zijn verzet en was de centrale figuur voor de ongelovigen in hun strijd. Bij het beoordelen van de situatie was Hazrat Khalid van mening dat de strijd pas zou eindigen als Musalma gedood zou worden. Want als iemand van onder de Banu Hanifa gedood zou worden, zou dat geen effect hebben op een van hen. Dat wil zeggen, de metgezellen van Musalma. Hazrat Khalid ging er daarom zelf toe over om hen 1 voor 1 uit te roepen voor een 1-op-1 gevecht en zijn slogan aan te heffen. De slogan van de moslims was Ja Muhammadah. Aldus wie naar voren kwam om te strijden, werd gedood door Hazrat Khalid. En de moslims streden vervolgens met grote ijver. Hazrat Khalid riep Musalma voor een gevecht, wat hij accepteerde. Hazrat Khalid stelde toen een aantal dingen voor volgens zijn wens. Hazrat Khalid zette toen zijn aanval in, maar hij vluchtte. En zijn metgezellen vluchtten ook. Hazrat Khalid riep de mensen toe: blijf waakzaam en toon geen nalatigheid. Ga voort en laat niemand van hen ontsnappen. Daarop vielen de moslims hen aan. Het geduld en de vastberadenheid van de metgezellen in deze strijd is ongeëvenaard. En zij bleven de vijand aanvallen totdat Allah de Almachtige hun de overwinning over hen schonk. En de ongelovigen op de vlucht sloegen. De moslims achtervolgden hen en bleven hen doden, terwijl zij met hun zwaarden op hun halzen sloegen, totdat zij hen dwongen om in een tuin te schuilen. Muhakkim bin Tufail, een leider van de Banu Hanifa, zei tot de mensen terwijl hij rende: O mensen, ga deze tuin binnen. Het was een zeer uitgestrekte tuin die omgeven was door muren. Muhakkim bin Tufail begon de moslims te confronteren die de Banu Hanifa achtervolgden. Deze tuin was dicht bij het slagveld en behoorde aan Musalma. Deze tuin stond bekend als Hadikatur Rahman, net zoals Musalma bekend stond als Rahmanul Yamama. Maar
omdat in deze tuin een groot aantal vijanden werd gedood, werd hij ook bekend als Hadiqatul Maut. Dat wil zeggen, de tuin van de dood. Ook Musalma ging deze tuin binnen, samen met zijn metgezellen. Hazrat Abdurrahman bin Abi Bakr zag dat Muhakkim, een van de leiders van de Banu Hanifa, een toespraak hield. Dus schoot hij een pijl op hem af en doodde hem. De Banu Hanifa sloten de poorten van de tuin en dus omsingelden de moslims de tuin vanuit alle 4 de richtingen. Zij zochten naar een manier om op de een of andere manier de tuin binnen te gaan. Maar deze tuin was als een fort. En ondanks hun zoektocht konden de moslims geen weg naar binnen vinden. Uiteindelijk zei Hazrat Bara bin Malik, broer van Hazrat Anas bin Malik, die naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had deelgenomen aan de veldslagen van Uhud en de gracht, en die zeer moedig was. O moslims, er is maar 1 manier. Jullie moeten mij optillen en mij in de tuin werpen. Ik zal binnengaan en de poort openen. Maar de moslims konden het niet verdragen dat een zeer gewaardeerde metgezel zijn leven opgaf te midden van duizenden vijanden. Dus weigerden zij dit te doen. Hazrat Bara bin Malik begon aan te dringen en zei: bij Allah, jullie moeten mij over de muur in de tuin werpen. Uiteindelijk hadden de moslims geen keus en hielpen hem over de muur van de tuin te klimmen. Toen hij op de muur geklommen was, zag Hazrat Bara bin Malik het grote aantal vijanden daar en hij pauzeerde een ogenblik. Maar toen, terwijl hij de naam van Allah reciteerde, sprong hij naar de poort van de tuin en terwijl hij de tegenstanders op zijn weg bevocht en afslachtte, ging hij naar de poort. Uiteindelijk slaagde hij erin de poort te bereiken en opende deze. De moslims lagen in afwachting van de opening van de poort. Zodra de poort openging, gingen zij naar binnen en begonnen de vijanden te doden. De Banu Hanifa probeerden weg te rennen, maar zij konden de tuin niet verlaten. Het resultaat was dat duizenden mannen door de moslims werden gedood. Volgens een verhaal was het niet alleen Bara bin Malik, maar er sprongen ook een paar andere moslims over de muur en begaven zich naar de poort. Terwijl de moslims vochten tegen de afvalligen, slaagden zij erin om Musalma Kazzab te bereiken. Om zichzelf te beschermen, stond hij in een opening in de muur. Hij leek op een askleurige kameel die de muur wilde beklimmen en door woede zijn verstand had verloren. Wahshi bin Harb, die Hazrat Hamza had gemarteld in de slag bij Uhud, ging naar Musalma. Hij hield dezelfde speer vast die hij gebruikte om Hazrat Hamza te martelen en wierp het naar Musalma. Het trof hem en ging dwars door hem heen. Vervolgens ging Abu Dajana Simak bin Kharsha snel naar hem toe en sloeg hem met zijn zwaard, waardoor hij levenloos op de grond achterbleef. Een vrouw binnen het fort riep uit: de knapste leider is gedood door een slaaf met een donkere huidskleur. Met betrekking tot wie Musalma doodde en hem naar de hel verbannen heeft, verklaart Baladri. De Banu Amir zeggen dat het een van hun stamgenoten, Kedash bin Bashir, hem heeft gedood. Volgens één verhaal heeft Abdullah bin Zaid van de Khazraj-tak van de Ansar-stam hem gedood. Sommigen verklaren dat Abu Dujana hem doodde. Muawiyah bin Sufyan zei dat hij Musalma doodde. Volgens sommige vertellingen is er een mogelijkheid dat zij allen een hand hadden in zijn moord. Sommige boeken, waaronder At-Tabari, verklaren dat Musalma gezamenlijk werd gedood door een Ansari en Wahshi. Wahshi bin Harb heeft het verslag van het doden van Musalma in zijn eigen woorden als volgt verklaard. Na het martelaarschap van Hazrat Hamza, toen de mensen terugkeerden, keerde ik ook met hen terug en bleef in Mekka. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka veroverde en de islam zich in Mekka verspreidde, migreerde ik naar Taif. Mensen stuurden gezanten naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zij zeiden ook tegen mij dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de gezanten niet afwijst. Wahshi verklaart verder:
Dus ik voegde mij ook bij deze gezanten en ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om hem te zien. Zodra de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mij zag, vroeg hij: ben jij Wahshi? Ik antwoordde bevestigend. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ga zitten en vertel mij de details van hoe je Hamza hebt gedood. En zo bracht ik hem op de hoogte van alle details. Toen ik klaar was met het vertellen van de details, vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: is het mogelijk voor jou om niet voor mij te komen? Wahshi zegt: hierop vertrok ik vandaar. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overleed en Musailma Kadhab een opstand begon, zei ik tegen mezelf dat ik zeker op weg zou gaan naar Musailma en hem zou doden, zodat ik hierdoor verzoening kon doen voor mijn doden van Hazrat Hamza. Niettemin zegt Wahshi dat hij op weg ging naar het gevecht en dat de gebeurtenissen plaatsvonden die hij als volgt vermeldt. Ik zag een man staan in de spleet van de muur. De huid van deze man leek op die van een tarwekleurige kameel en zijn haar was onverzorgd en slordig. Ik viel hem aan met mijn speer en sloeg hem in zijn borst op zo'n manier dat het zijn lichaam tussen de schouders doorkruiste. Hij vertelt verder: iemand van de Ansar sprong er toen op af en sloeg zijn hoofd met zijn zwaard. De verteller, Sulaiman bin Yasar, hoorde van Hazrat Abdullah bin Umar dat toen Musailma werd gedood, een jong meisje dat boven op het dak stond, zei: Amirul Mu'minin, dat wil zeggen Musailma, is gedood door een zwarte slaaf. Dit is een overlevering van Bukhari. Wahshi verhaalt: Allah weet het beste wie van ons tweeën Musailma heeft gedood. Dat wil zeggen tussen de Ansari metgezel en Hazrat Wahshi. Echter, als ik het was, dan had ik de meest voortreffelijke persoon na de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gedood. Dat wil zeggen Hazrat Hamza. En ik was ook degene die de meest ellendige persoon had gedood. Met betrekking tot de overlevering van Sahih Bukhari, waarin wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan Wahshi vroeg of het mogelijk was dat hij niet voor hem kwam, heeft Hazrat Sayyid Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib geschreven dat de transformatie die plaatsvond in Wahshi zijn oprechtheid weerspiegelt. Het was zijn verlangen om op de een of andere manier boete te doen voor zijn fout. En in de felle slag om Yamama was hij in staat om dit verlangen van hem te vervullen en te slagen. Shah Sahib schrijft verder dat deze woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Hal tastati'u an tughayyiba wajhaka anni. Dat wil zeggen, is het mogelijk voor jou om niet voor mij te komen? Woorden zijn die de verheven moraal van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weerspiegelen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sprak zijn wens uit dat, indien het mogelijk was, hij niet voor hem zou komen. Dit werd niet gezegd op een sterke of harde manier, eerder als een verzoek en op een toon van nederigheid. Uit deze woorden kan men opmaken hoeveel liefde en respect de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had voor Hazrat Hamza. Iemand die alleen uit is op vergelding, had zijn hart kunnen troosten door wraak te nemen. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schonk hem vergiffenis en wenste alleen dat hij niet voor hem zou komen, opdat zijn hart niet gekwetst zou worden door herinnerd te worden aan hoe Hazrat Hamza op wrede wijze werd gemarteld. De details van de slag bij Yamama zijn ook op een andere plaats vermeld en de dapperheid en moed van de moslims is ook als volgt vermeld. De beide legers waren in een hevige strijd verwikkeld en vele mensen van beide zijden werden gedood of verwond. Malik bin Aus was de eerste onder de moslims die werd gemarteld. En velen van de hufaz van de Koran onder de moslims werden gemarteld. Het leger van de moslims en het leger van Musailma kwamen in een hevige strijd tegenover elkaar te staan en betraden elkaars rijen. Telkens wanneer de moslims zich terugtrokken, drong de vijand vooruit om Mujah te bereiken.
Salim, de bevrijde slaaf van Abu Huzaifa, groef een kuil, bijna kniediep. गड़ा खोदा उनके उनके पास महाजरीन का झंडा था En hij hield de vlag van de Muhajirin vast. Thabit groef ook een soortgelijke kuil voor zichzelf. Beiden bevestigden hun eigen vlaggen en alle anderen verspreidden zich in alle richtingen. Met andere woorden, zij groeven een kuil en gingen er vervolgens in staan en bevestigden hun vlaggen aan zichzelf. Salim en Thabit bleven standvastig met hun vlaggen, totdat Salim en Abu Huzaifa beiden werden gemarteld. Het hoofd van Hazrat Abu Huzaifa lag in de voeten van Salim en het hoofd van Salim lag in de voeten van Hazrat Abu Huzaifa. Toen Salim werd gemarteld, bleef zijn vlag daar voor een korte tijd en toen kwam Yazid bin Qais, die een metgezel was die deelnam aan de slag van Badr, naar voren en pakte de vlag en hij werd ook gemarteld. Daarna nam Hakam bin Said bin As de vlag vast en hij vocht de hele dag terwijl hij de vlag beschermde. En ook hij werd gemarteld. Wahshi verklaart dat er een zeer hevige strijd volgde. En 3 keer verloren de moslims terrein, maar dan bij de 4e keer keerden zij terug en vielen opnieuw aan en bleven vastberaden. Zelfs tegenover de aanvallen van de zwaarden. Hij verklaart verder dat de zwaarden van de moslims en de Banu Hanifa tegen elkaar botsten en hij kon vonken van hen af zien komen. En een geluid als van een klok kon van hen gehoord worden. Allah de Almachtige verleende zijn hulp aan de moslims en de Banu Hanifa werden uiteindelijk verslagen en Allah doodde Musalma. Wahshi verklaart dat hij die dag zijn zwaard met groot effect gebruikte en zijn zwaard was bedekt met bloed tot aan het handvat. Hazrat ibn Umar verklaart dat hij Hazrat Ammar bin Yasir een berg zag klimmen. En hij schreeuwde: O moslims, zijn jullie op de vlucht voor het paradijs? Ik ben Ammar bin Yasir, kom naar mij toe. De verteller verklaart dat hij zag dat zijn oor was afgesneden en bungelde. Abu Khaisama Najari verklaart: toen de moslims verspreid raakten ter gelegenheid van de slag van Yamama, ging ik naar één kant en ik kon Hazrat Abu Dujana zien. Zijn eigenlijke naam was Simak bin Kharsha en hij was bekend onder de titel Abu Dujana. Hij is de beroemde metgezel die aan de zijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan alle veldslagen deelnam. Ook ter gelegenheid van de slag van Uhud nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een zwaard vast en verklaarde: wie zal recht doen aan dit zwaard? En het was Abu Dujana die verklaarde: ik zal er recht aan doen. Vervolgens verleende de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem het zwaard. In andere vertellingen wordt gemeld dat hij zei: hoe kan iemand recht doen aan dit zwaard? Waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: dood geen medemoslim en loop niet weg van een ongelovige. Zoals zijn gewoonte was, bond Hazrat Abu Dujana een rode strook stof om zijn hoofd en liep toen trots en ging in het midden van de legerrijen staan. Hierop verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: hoewel God ontevreden is met iemand die op zo'n manier loopt, is er geen kwaad als het bij zulke gelegenheden gebeurt. Hij vocht toen met grote moed en doodde vele ongelovigen en doorstond vele wonden, terwijl hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beschermde. Maar hij vluchtte niet van het slagveld. In ieder geval, de slag bij Yamama werd genoemd. Het bovengenoemde incident was tijdens het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Tijdens de slag bij Yamama wordt vermeld dat een groep uit de Banu Hanifa Abu Dujana aanviel. Abu Dujana was aan het vechten met zijn zwaard voor zich, rechts van hem en links van hem. Hij sloeg toen een persoon en velde hem op de grond. Hij zei op dat moment niets en uiteindelijk trok die groep zich terug en keerden terug en konden de moslims dichter bij hem komen. De Banu Hanifa leden een nederlaag en vluchtten in de richting van de tuin en de moslims gingen achter hen aan en lieten hen geen andere keus dan hun toevlucht te zoeken in de tuin. Toen de Banu Hanifa de poorten van de boomgaard sloten, vroeg Hazrat Abu Dujana om op een schild gezet te worden en er vervolgens overheen gegooid te worden, zodat hij de poorten van de tuin kon betreden en openen. En dus deden de moslims precies dat en hij ging de tuin binnen en hij zei: jullie vluchten van ons kan jullie niet redden. Hij vocht hevig tegen hen
En uiteindelijk opende hij de poorten. De verteller verklaart dat toen zij de tuin binnenkwamen, hij was gemarteld. Volgens een andere vertelling was Bara bin Malik degene die in de tuin werd gegooid. En de eerdere vertelling over Bara bin Malik lijkt correcter te zijn. Er zijn nog enkele details over dit incident die ik inshallah in de toekomst zal vertellen. Op dit moment zou ik willen vragen om gebeden voor Pakistan. Bid in het bijzonder voor Ahmadis. De algemene situatie in Pakistan verslechtert langzaam. In dergelijke omstandigheden richten zij gewoonlijk hun aandacht op Ahmadis. De vijandschap en haat neemt toe. Ze zijn zelfs niet gestopt met het ontheiligen van oude graven. Deze mensen zijn uiterst immoreel en kwaadaardig. Moge Allah de Almachtige hen ter verantwoording roepen. Bid ook voor de Ahmadis die in Algerije wonen. Zij hebben ook moeilijkheden. Bid ook voor de Ahmadis in Afghanistan. Moge Allah de Almachtige zijn genade en zegeningen aan iedereen schenken. Ik zal enkele overleden leden noemen en ook hun begrafenisgebed leiden na het vrijdaggebed. De eerste vermelding is die van gerespecteerde Nasim Mahdi Sahib, die een missionaris van de Jamaat was. Hij was de zoon van de gerespecteerde Maulana Ahmed Khan Nasim Sahib. Hij overleed onlangs op de leeftijd van 69 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah de Almachtige was hij ook een Musi. Hij was 2 keer getrouwd. Zijn eerste vrouw overleed. En hij laat zijn tweede vrouw na. En ook zijn 2 zonen en een dochter van de eerste vrouw. En 2 zonen en een dochter van de tweede vrouw. Hij studeerde af aan Jamia Ahmadiyya Rabwa in 1976 en kreeg de kans om te dienen als Islah Irshad Maqami. In 1983 werd hij als missionaris naar Zwitserland gezonden en kreeg hij ook de gelegenheid om daar te dienen. In 1984 werd hij benoemd tot Naib Wakil Tabshir. En gedurende enkele maanden vervulde hij ook de functie van tijdelijke Wakil Tabshir. In december 1984 kwam hij naar Londen en kreeg hij de gelegenheid om hier in Londen als privésecretaris te dienen. Na een paar maanden werd hij in 1985 aangesteld in Canada. Van 1985 tot 2008 had hij de gelegenheid om te dienen als missionaris en later als hoofdmissionaris en de emir van de Jamaat in Canada. Van 2009 tot 2016 had hij de gelegenheid om te dienen als hoofdmissionaris in de Verenigde Staten. Daarna werd hij ziek en werd hij opnieuw aangesteld in Zwitserland. Maar hij schreef dat de artsen hem hadden geadviseerd dat hij vanwege zijn gezondheid geen zwaar werk aankon. En dus vroeg hij verlof voor onbepaalde tijd. En dus schreef ik hem dat hij op grond van zijn gezondheidstoestand en het advies van de dokters voor zijn gezondheid moest zorgen. En zodra hij hersteld was, moet hij dat meedelen en inshallah zou er weer van zijn diensten gebruik worden gemaakt. Maar zijn toestand bleef verslechteren. Zoals gezegd ging hij in 1985 naar Canada. En in 1986 werd 24 hectare grond aangekocht voor het missiehuis Baitul Islam, dat vervolgens ook werd ontwikkeld tot een woonwijk. Vele Ahmadis vestigden zich in Canada in de tijd dat hij daar was. En hij heeft hen veel geholpen. En velen zijn hem zeer dankbaar voor zijn vriendelijkheid. Hij liet de systemen van Chanda en Tajneed automatiseren. 2 grote moskeeën in Toronto en Calgary werden gebouwd. En centra werden opgericht in verschillende andere jamaats.
Ik geloof dat misschien ook de moskee van Vancouver in zijn tijd is gebouwd. In ieder geval werden er zeker 2 grote moskeeën gebouwd. In 2003, tijdens zijn periode, werd Jamia Ahmadiyya Canada opgericht bij de gratie van Allah de Almachtige. Evenzo speelde hij een centrale rol bij de oprichting van het MTA Noord-Amerika-station. Mogen Allah de Almachtige al zijn diensten aanvaarden. Zijn vrouw Amatun Nasir Sahiba schrijft: in de 27 jaar van ons huwelijk zag ik Nasim Mahdi Sahib als een steun in elke tijd van verdriet en pijn. Hij was een zeer liefdevolle en respectvolle echtgenoot, een vriendelijke vader en een toegewijde broer. Hij gaf veel om de mensheid en was dienstbaar en gehoorzaam aan Khilafat. Hij had volledig vertrouwen in Allah de Almachtige en was een vroom individu. Zijn vrouw schrijft verder: hij diende ontbaatzuchtig vele mensen en ontmoette iedereen op een liefdevolle manier. Hij kon het nooit verdragen dat er iets tegen de Jamaat werd gezegd. Nog zou iemand de moed hebben om zulke dingen in zijn aanwezigheid te zeggen. Hij was ook zeer gastvrij. Hij zou altijd speciale aandacht besteden aan het reciteren van de Durood Sharif. Zij zegt: toen we voor Umrah gingen, vroeg ik hem waarvoor hij had gebeden. Hij antwoordde door te zeggen dat hij alleen de Durood Sharif had gereciteerd. Zijn dochter Sadia Mahdi Sahiba zegt: mijn vader was zeer toegewijd aan het gebed. Zij zegt: wanneer ik hem om gebeden vroeg, zou hij mij adviseren om de Durood Sharif te reciteren. In elke zaak waar ik hem om gebeden vroeg, zou hij altijd mijn aandacht vestigen op het reciteren van de Durood Sharif. Op een dag vroeg ik hem waarom hij adviseerde om de Durood Sharif te reciteren voor elke zaak. Hij antwoordde door te zeggen dat ik de Durood Sharif moest reciteren en legde uit dat de Durood Sharif het grootste gebed is. Als dit gebed werd aanvaard, dan zouden alle andere gebeden ook worden aanvaard. Dan zegt Ismat Sharif Sahiba: Mahdi Sahib was mijn schoonbroer. Ik heb hem 22 jaar lang van nabij meegemaakt. Hij was uiterst vriendelijk en zorgzaam en ontmoette iedereen met grote liefde. Hij had een diep gewortelde band met de Khalifa van de tijd. Zijn zus zegt: toen hij als missionaris in Zwitserland diende, kwam een Zwitserse vrouw die Ahmadiyyat had aanvaard naar Rabwa ter gelegenheid van Jalsa Salana. Zij kwam naar ons huis in Rabwa en zei dat zij de moeder van Nasim Mahdi Sahib wenste te ontmoeten. Omdat zij de moeder wenste te ontmoeten, wiens zoon die zo intelligent was en die in zo'n korte tijd zoveel talen over de knie heeft gekregen, die zonder enige vrees bezig blijft met tabligh en in staat is vloeiend over elk onderwerp te spreken. Zijn schoondochter zegt: hij onderwees ons altijd over het belang van de Durood Sharif en het gebruik ervan om onze gebeden te ondersteunen. Op een keer legde hij uit dat hij in de rij stond op de luchthaven, toen hij zich realiseerde dat zijn paspoort was verlopen. Hij begon onmiddellijk de Durood Sharif te reciteren en bleef in de rij staan. De persoon aan de balie controleerde niet eens zijn paspoort en liet hem door. Zijn schoonzoon schrijft: toen ik trouwde, behandelde hij mij met grote liefde en vriendelijkheid. Hij maakte zelf thee voor me. Na het Fajr-gebed kwam hij bij me zitten en vertelde me over een vers of een voorval uit de Heilige Koran en legde dan het commentaar erop uit. Dit was de subtiele manier waarop hij ons opleidde. Zijn dochter Nawal Mahdi Sahiba zegt: ik merkte altijd op dat hij veel aandacht zou besteden aan de Heilige Koran en dat hij een vurig liefhebber was van de Heilige Koran.
Hij zou ons ook opdragen om de Heilige Koran aandachtig te bestuderen en te proberen om de betekenissen ervan te begrijpen, waardoor we in staat zouden zijn om de manifestatie van de macht van Allah de Almachtige te zien. En we zouden beginnen te genieten van het lezen van de Heilige Koran. Zij zegt, hij verrichtte regelmatig tahajjud. Zijn qiyam, ruku en sajda waren langdurig. Hij verrichtte zijn gebeden met grote vurigheid en passie. Hij hield lezingen van de Heilige Koran tijdens de gezegende maand Ramadan en hij bereidde deze lezingen met grote inspanning voor. Vele anderen hebben hier ook over geschreven. Hij zou de betekenissen van moeilijke woorden in de Heilige Koran uitleggen en zou andere soortgelijke woorden presenteren die de mensen zouden helpen om het gemakkelijk te begrijpen. Lal Khan Sahib, de Amir Jamaat Canada, zegt: sinds 1987 heb ik lange tijd samengewerkt met de voormalige Amir en hoofdmissionaris van Canada. Allah de Almachtige schonk hem vele kwaliteiten die hij inzette in dienst van de Jamaat. Allah de Almachtige stelde hem in staat vriendschappen te sluiten en te onderhouden en deze connecties te gebruiken ten voordele van de Jamaat. Door persoonlijke relaties met verschillende afdelingen van de Canadese samenleving introduceerde hij aan hen de boodschap van de Jamaat. MashaAllah, hij bezat werkelijk deze briljante kwaliteit. En hij was in staat om sterke connecties op te bouwen. En anderen eerden deze relatie ook. Als zodanig hebben vele niet-Ahmadis bij zijn overlijden hun condolences aangeboden. Lal Khan Sahib schrijft verder: Allah de Almachtige stelde hem in staat om de verantwoordelijkheid te dragen van het helpen en begeleiden van mensen en de families die uit Pakistan en andere landen arriveerden. Vervolgens zegt hij, zijn relatie met de leden van de Majlis-e Amla was die van vrienden. Hij zegt, ik heb ongeveer 20 jaar onder zijn leiderschap mogen dienen, gedurende welke tijd hij mij nooit het gevoel gaf dat ik zijn ondergeschikte was, omdat hij de Amir was. In plaats daarvan behandelde hij mij als een vriend. Dr. Aslam Daud Sahib zegt: in 2009 werd Nassim Mahdi Sahib onderscheiden met de Orde van Ontario Medaille, de hoogste onderscheiding van de provincie die aan elke burger kan worden gegeven. Het is een erkenning van uitmuntendheid en buitengewone dienstbaarheid op elk gebied. Hij zegt: toen hij in Amerika werd benoemd, ontmoette ik hem een keer bij Jalsa Salana. Het was toen dat hij mij adviseerde dat ik nu in een positie was waarin ik de mensen zoveel mogelijk moest dienen. Wanneer een lid van de Jamaat naar mij toekomt, moet ik hem helpen en hem nooit afwijzen. Ik moet doen wat ik kan voor hen. Hij zei ook dat mensen soms niet op een betamelijke manier spreken, maar toch moet ik in stilte proberen hen te helpen. Hij zegt, ik zag hem altijd mensen in nood helpen. En hij deed dat op een zeer discrete manier, zodat de mensen in nood zich nooit in verlegenheid gebracht voelden. Shakur Sahib, die missionaris is, zegt: van de vele dingen die hij zei, is het advies dat mij is bijgebleven dat ik tijdens mijn eerste jaren in Jamia, toen ik in het 3e jaar zat, naar de moskee ging voor het Asr-gebed terwijl ik slippers droeg. Hij zei me dat leven toegewijden het huis moeten verlaten, voorbereid op elke omstandigheid, zodat als ze een aanwijzing krijgen, ze meteen op weg kunnen gaan om die te vervullen. Men zou niet moeten zeggen dat men eerst naar huis moet om zich gereed te maken. Men moet altijd geestelijk en lichamelijk voorbereid blijven. Farasat Omar Sahib, een missionaris in de Verenigde Staten, zegt: tijdens mijn interview voor Jamia vroeg Mahdi Sahib mij dat als ik als missionaris naar Afrika zou worden gezonden
en ik te maken zou krijgen met tegenstand van de plaatselijke bevolking. Met wie zou ik dan het eerst contact opnemen? Met mijn moeder of met Khalifatul Masih? Hij zegt, na erover nagedacht te hebben, antwoordde ik door te zeggen Khalifatul Masih. Hierop zei Mahdi Sahib dat hij mijn toelating alleen op basis van dit antwoord zou aanbevelen, omdat dit het juiste antwoord was. Kolonel Dildar Sahib, de secretaris van het missiehuis, zegt: een opvallend aspect van Nasim Mahdi Sahib was zijn gehoorzaamheid aan de Khulafa. Een van zijn prestaties is de oprichting van Peace Village. De manier waarop dit tot stand is gekomen is dat in die tijd de Jalsa Salana Canada werd gehouden op het veld naast de Baitul Islam moskee. In die tijd klaagde de eigenares van de aangrenzende landbouwgrond elk jaar ter gelegenheid van de Jalsa dat zij werd gestoord door het lawaai dat de Jalsa veroorzaakte en dat zij niet kon tegen de geur van het voedsel dat door de langar werd geproduceerd. Na verloop van tijd, toen de regering nieuwe wetten uitvaardigde om van dat landbouwgebied een woongebied te maken, werd Nasim Mahdi Sahib bezorgd. Omdat het tot dan toe slechts één landeigenaar was die hen problemen bezorgde. Nu zouden er veel landeigenaren zijn en de zaak zou nog moeilijker worden, omdat veel mensen de nieuwe woningen zouden gaan bewonen. Daarom stelde hij ter gelegenheid van Eid aan de leden van de gemeenschap voor dat alle nieuwe woningen door Ahmadis zouden worden gekocht. Aldus gaven de leden van de gemeenschap gehoor aan deze oproep. En bij de gratie van Allah werd de gemeenschap van Peace Village als resultaat opgericht. Zishan Goraya Sahib, een missionaris, schrijft dat veel jongeren morele training kregen van Nasim Mahdi Sahib. En dankzij die morele training zijn deze jongeren nu missionarissen in verschillende landen van de wereld die de gemeenschap dienen. Door zijn morele training voeden zij in zichzelf een geest van liefde en gehoorzaamheid aan Khilafat. Zo schrijft ook Asif Khan Sahib, de secretaris van externe zaken in Canada. Ik was 13 jaar oud toen ik naar Vaughan kwam. In die tijd waren er ongeveer enkele tientallen Ahmadi-huizen in en rond het missiehuis. Ik had in die tijd weinig kennis over de gemeenschap en hij behandelde me als een zoon en werd mijn leraar. Hij speelde basketbal terwijl hij ons onderricht gaf over de Jamaat. Toen ik volwassen werd, gaf hij mij de opdracht contact op te nemen met verschillende politici. Zelfs vandaag de dag blijft hij groot werk doen op dit gebied. Hij schrijft: ik heb al mijn training van hem gekregen. Mirza Maghfoor Ahmed Sahib, de nationale president van de Jamaat in de VS, schrijft: in 2016 had Nasim Mahdi Sahib de kans om in de VS te dienen als hoofdmissionaris en nationale president. Hij heeft grote diensten bewezen in de VS. Hij ging op vele tournees en initieerde zeer effectief inspanningen voor het propageren van de islam in verschillende steden. Ondertussen kreeg hij ook de kans om Islam Ahmadiyya in de VS te verspreiden via de media en verschillende campagnes. In het licht van de richtlijnen die hij van Marcus ontving om een tak van de Jamaat in Mexico op te richten, kreeg hij de gelegenheid om een missiehuis in Mexico op te richten. Wasim Sayyid Sahib, de secretaris voor Tabligh in de VS, schrijft: hij probeerde altijd een band van liefde en genegenheid met iedereen te vestigen en nam daartoe het eerste initiatief. Hij wist hoe hij iedereen moest motiveren om de islam te dienen. Na zijn komst naar de Verenigde Staten maakte hij effectief gebruik van de verschillende programma's die op 11 september werden gehouden om de leer van de islam te verspreiden. Hij lanceerde ook de initiatieven Muslim for Life en Muhammad Messenger of Peace. Over deze onderwerpen werden lezingen gehouden in 65 universiteiten in de Verenigde Staten. Het boek Life of Muhammad werd in grote hoeveelheden cadeau gedaan aan degenen die deze lezingen bijwoonden. Hij startte ook de campagne Moslim voor Loyaliteit. Hij gaf lezingen aan verschillende universiteiten.
hield bijeenkomsten met lokale overheidsdiensten en maakte mensen bewust van de leer van de islam. Tijdens zijn Jalsa Salana toespraak noemde Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah ta'ala eens de inspanningen van Nassim Mahdi Sahib, terwijl hij de inspanningen van de Jamaat in Zwitserland met betrekking tot het schema van het produceren van inleidende folders benadrukte. Hij verklaart: er zijn 3 stammen die in de bergachtige gebieden leven, die het vee verzorgen in de bergen van Zwitserland. Alle 3 de stammen spreken een andere taal. Een van de stammen is 28.000 in hoeveelheid en de andere zijn met minder dan dat. Niettemin zegt hij: toevallig werd er een folder gepubliceerd voor de stam waarvan het aantal 28.000 was. Nassim Mahdi Sahib, moge Allah de Almachtige hem belonen, overlegde met mij, waarna hij in staat was om 8.000 folders te verspreiden in ieders huis. Hij verspreidde deze in alle huizen in die regio. En als gevolg daarvan ontstond er groot oproer. 2 kranten schreven hier zeer kritisch tegen. Daarop heb ik verklaard dat er een uitstekend gebed voor hem is gebeden, omdat er 100.000 folders zijn uitgedeeld. Niettemin, dit was een kort verslag dat Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah ta'ala presenteerde tijdens Jalsa. Moge Allah hem zijn vergeving en barmhartigheid schenken, zijn rang verheffen en hem een plaats in het paradijs schenken tussen zijn geliefden. Moge Allah geduld schenken aan zijn vrouw en kinderen en hen in staat stellen zijn deugden levend te houden. Moge zijn nageslacht, zoals hij zijn leven met trouw doorbracht, ook hun leven met trouw doorbrengen. Vervolgens zal ik Mohammed Ahmed Sharm van Rabwa vermelden. Dit kind overleed op de leeftijd van 16 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was altijd toegewijd aan Khilafat, altijd glimlachend en geliefd bij iedereen. Hij droeg actief bij aan verschillende financiële regelingen en nam regelmatig deel aan Jamaat en Tanzim evenementen. Bij de gratie van Allah was hij een Musi. Zelfs op deze jonge leeftijd had hij zich aangesloten bij de Wasiyat-regeling. Hij wordt overleefd door zijn ouders en 2 zusters. Moge Allah de Almachtige hun geduld en standvastigheid schenken. Ten derde wil ik Salima Qamar Sahiba vermelden, de vrouw van Rashid Ahmed Sahib Marhoom. Zij overleed op 16 mei. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah de Almachtige, zij was een Musia. Ahmadiyyat kwam in hun familie via Hazrat Maulwi Waziruddin Sahib radiyallahu anhu van Makeria, die de grootvader van moederszijde was van haar vader, Chaudhry Muhammad Siddiq. Hazrat Maulwi Waziruddin Sahib was een metgezel van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam en een schoolhoofd in Kangra. Haar vader, Chaudhry Muhammad Siddiq Sahib, die een Maulwi Fazil was een gerespecteerde oudere van de Jamaat. Voor een lange tijd had hij de gelegenheid om te dienen als hoofd van de Khilafat-bibliotheek. Hij had ook de mogelijkheid om te dienen als Sadr Umumi in Rabwa voor een zeer lange tijd. De vader van Salima Qamar Sahiba had ook de eer om in het licht van de richtlijnen van Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu anhu een tent op te zetten en bij de eerste mensen te horen die een nacht in Rabwa doorbrachten toen het werd gevestigd. De overledene ontving haar vroege opleiding in Rabwa en behaalde vervolgens een masterdiploma in Arabisch aan het Talimul Islam College. Lange tijd had ze de gelegenheid om in verschillende departementen te dienen. Van 1972 tot 1982 had ze de gelegenheid om plaatselijk te dienen in Lajna Maila als de General Secretary. Van 1982 tot 1987 was zij bibliothecaresse in de bibliotheek van Amatul Hay. Van 1987 tot 2018, gedurende een periode van 31 jaar, diende zij als redactrice voor het tijdschrift Misbah. Gedurende welke periode zij Misbah op een uitstekende wijze leidde, ondanks de moeilijke omstandigheden. Zij was zeer vroom, vurig in haar gebed en had een eenvoudige persoonlijkheid. Zij was regelmatig in het verrichten van tahajjud gebeden, evenals andere vrijwillige gebeden, zoals Jasht en Ishraq. Zij was diep en oprecht toegewijd aan Khilafat Ahmadiyya. Elk aspect van haar leven belichtte haar gebeden. Zij was een zeer vrome vrouw. Ze behandelde iedereen met liefde en genegenheid en werd nooit boos op iemand.
Moge Allah de Almachtige de overledene vergeving en barmhartigheid schenken en haar rang verheffen. Moge hij haar nageslacht in staat stellen haar deugden voort te zetten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر